Weet je waar Brussel ligt? Ja, in België. Daar. Weet u het nog? Een paar jaar geleden zijn we naar de stemmers gegaan om in een referendum te kiezen voor of tegen een Europese grondwet. Toen was meer dan 61% tegen. Mijn vraag is, hoe zit dat nu? En moet Brussel nou echt wel de hoofdstad van Nederland worden? Hoofdstad van Nederland? Nee, doe dan maar Amsterdam. Nou, dat vind ik niet echt een heel goed plan eigenlijk. Maar spreek me niet aan. Het zal maar niet zoveel uitmaken. Brussel de hoofdstad van Nederland? Nou, vind ik prima. Ik heb namelijk het gevoel dat Brussel eigenlijk al een beetje hoofdstad is van Nederland. Als het gaat om regelgeving. Nou, het kan wel wat minder. Meer of minder macht uit Brussel? Laat maar eens even minder houden. Nee, ik vind ook dat het niet allemaal daar beslist moet worden. Nou, bepaalde dingen kun je niet meer separaat aanpakken. Ik denk minder macht in Brussel, ja. Milieuwetgeving. Uitstoot, fijnstof. Ik heb het idee dat wij als Nederland ons toch al heel vaak opzij laten zetten door grootmachten, Europese grootmachten. En, nee. Defensie? Vind ik al wat lastiger. Wat gebeurt er met onze coffeeshops? Nou, volgens mij moeten we dat idee exporteren, net als het homohuwelijk. Wij hebben heel weinig te vertellen over wat er in Brussel gebeurt. Er wordt van alles geregeld en dat heet dan democratisch omdat we het met z'n allen doen, maar wij hebben er niks meer over te zeggen eigenlijk. Gezondheidszorg? Nou, voorlopig even niet. Weet u nog hoeveel procent destijds bij het referendum nee heeft gezegd? Nee. Nee, sorry. Ik heb geen... Nee. Zijn jullie het echt vergeten? Ja. 61%! 61%. Een overgrote meerderheid zei nee. Ja, dat is belachelijk. Nou, dus blijkt wel wat hoe de bevolking erover denkt. Ja. En als 61% duidelijk zegt dat het niet door moet gaan, dan is het belachelijk dat het wel doorgaat. Ja, nee, maar in de basis zou ik willen zeggen van laten we dat gewoon nationaal zoveel mogelijk proberen op te knappen. Dat is mijn idee. Nederland heeft in het grondwettelijk verdrag, wat wij hebben goedgekeurd, althans de regering... Ik niet hoor. Nee, ik ook niet. Ze hebben mij niet gevraagd de tweede keer. En mij ook niet. Daar ben ik heel boos over. Nou ja, ik kan dat verdrag, ook wat er nu is aangenomen, nog steeds niet overzien. Die enorme centralisatie van macht en geld en beslissingen, ik weet niet of dat zo goed is. Nee, geen goed... Niet goed. Ik denk dat wij dat als Nederland veel beter kunnen... Niet te veel regels uit Brussel, dat is... Dat is heel duidelijk, nee. Regels trouwens kunnen we zelf ook heel goed bedenken, hoor, in Nederland. Ja. Daar zijn we heel goed in, ja. Geloof ik.